Welkom allemaal bij deze nieuwe editie van de Cultuurketting. Ja, we dachten eventjes, het wordt heel erg rustig nu met dat corona, maar nee hoor, het is drukker dan ooit. En dat weten ook mijn volgende gasten. Ze stellen zich graag even zelf aan jullie voor. Van links naar rechts, wie hebben we aan de lijn? Ik ben Nathalie en ik ben 19 jaar. Mijn naam is Clancy. Ik ben 23 jaar. En ik ben Nancy, de moeder van Nathalie en Clancy. Nou, dat zou je niet zeggen. Nee, ik denk het ook niet. Nee. Leuk, een keer een trio. En jullie zijn allemaal uniform gekleed. Dat heeft ook een reden, denk ik. Hè? Want wat doen jullie voor werk? Wij hebben een dansstudio. Dus wij geven sport- en danslessen. En voor kinderen, voor ouderen, eigenlijk vanaf de leeftijd vanaf 5 tot 93. Ja. Iedereen kan meedoen bij de dansstudio Dancy. Ja, dat klopt. Superleuk. En hoe is het voor jullie in deze tijd om te werken? Want ja, je valt wel eerst in een gat, hè? Ja, letterlijk eigenlijk. Want wij zijn eigenlijk al iets eerder dichtgegaan als wat moest. Omdat ons gevoel zei dat dit eigenlijk alleen maar erger ging worden. Vooral omdat we in andere landen al contact hadden gehad met wat vrienden. En die zeiden echt van, dit gaat echt de verkeerde kant op. Dus wij hadden al 4 dagen voordat het officieel moest, zijn we eigenlijk al dichtgegaan. En met buikpijn, hoofdpijn en van alles en nog wat. Want het voelde eigenlijk niet goed, maar je weet wel dat het voor de bescherming is en de veiligheid is van je klanten, maar ook gewoon van onszelf. Dus wat ga je doen? Ik bedoel, normaal gesproken geven wij iedere avond les en dan in één keer heb je niks. Ja, en die gevoel van ons was zoals tot hier was. Ja. Dat was het einde. Ja, heel raar. En ja, toen kwam ik met het idee en waarom kunnen wij niet gewoon live doen? Ja. Nou ja, zo was van alles uitgezocht. En de eerste les was, we zijn donderdag eigenlijk, hebben we de laatste lessen gegeven. En maandag hadden we onze eerste live les. Wauw. En dus hoe... 2 weken terug alweer. 2 weken terug alweer, ja. En hoe is dat geval? Ja, inmiddels als we dit uitzenden is het alweer 3 weken geleden. Dus jullie zijn er maar druk mee. Hoe valt dat dan bij jullie leerlingen? Hoe noem ik dat, leerlingen? Ja, eigenlijk supergoed. Ze zijn super gemotiveerd. Ja. En ze hebben, ze kijken echt naar dat uurtje uit wat ze dus 's avonds hebben. Al is het wel vreemd, want je kijkt natuurlijk naar een televisie of laptopscherm. En dat is heel anders dan dat je naar een les toe gaat, eventjes alles thuis kan vergeten. En je ding kan doen en weer naar huis kan gaan. En nu ben je eigenlijk thuis. Je hebt de mensen, je man die zit naar je te kijken terwijl je aan het dansen bent. Dus het is vreemd. Maar ik zie gewoon dat kinderen meedoen, broertjes, zusjes van anderen, de link wordt doorgestuurd naar de buren, naar mensen die eigenlijk niet eens met ons les en niet alleen in Nederland. Oh ja. Hele wereld. Ja. Wow. Ja, families doen mee uit Orlando, New York en Spanje. Dus dat is echt super gaaf dat we op deze manier de mensen toch nog een beetje fit kunnen houden en ook gewoon eventjes iets anders dan corona. Ja, precies. Ja. Zumba. Nathalie, geef jij ook les, Nathalie? En aan wie geef jij zoal les? Ja, ik geef aan de kinderen les. Ik heb de kindergroepen. En dat is dan bijvoorbeeld op woensdagmiddag nou. Maar normaal geef ik die op de dinsdagavond. En dat zijn echt de kleinste die er zijn bij ons op de dansschool. Die heb ik. En op donderdag geef ik de tieners les. En voor die hele kleintjes, is dat nou misschien zelfs wel leuker, maar is het ook moeilijker of valt dat mee? Nee, in principe valt het mee. Ik probeer gewoon zo makkelijk mogelijk dansjes te doen en dat ze het gewoon allemaal mee kunnen volgen. En dan gewoon af en toe een leuk spelletje er tussendoor om het nog wel leuk te houden voor hun. Ja, het moet vooral een feest zijn in deze negatieve tijden. Hè? Precies, nou ja, ik ben zelf niet zo van de sportschool. Ik ben meer van het wandelen. Maar als ik denk, de sportschool, ik vind het allemaal leuk, helemaal fantastisch. Zumba heb ik ook een tijdje gedaan, echt fantastisch. Alleen het erheen gaan al, dan denk ik, als ik er eenmaal ben is het heel leuk. Maar erheen gaan, dus misschien is dit voor veel mensen juist wel iets wat ook in de toekomst kan blijven bestaan. Een uurtje in de week thuis Zumba, wie weet, toch? Heel officieel mogen we het niet vanuit Zumba. We hebben natuurlijk regels. Nu mag het wel, omdat de regels zijn bijgesteld, omdat het natuurlijk wereldwijd is. Maar officieel, omdat we met auteursrechten zitten en
andere rechten, ja. muziek. Dus mogen we eigenlijk geen live lessen geven. Maar het is nu dus tijdelijk dat het dus wel mag. Toestemming gegeven. Maar met een speciale programma. Kan niet open. Niet openbare dingen zoals Facebook of Instagram, zeg maar. Dus er zitten wel echt regels aan verbonden, zeg maar. Ja, want anders gaan mensen dat opnemen of verspreiden en dan hoeft dadelijk niemand meer naar de Zumba-les te gaan. Zeg. Ja, dat is ook logisch natuurlijk. Had ik helemaal niet gedacht. Jullie maken er het beste van, zo te zien. En volgens mij hebben jullie er best wel plezier in. Ja, zeker. Zeker, ja. Hebben jullie een boodschap, Nancy, ik vraag het even aan jou. Heb jij een boodschap die jij de wereld nu wil meegeven? Oh, die zijn er zoveel. Maar ja, met ons blijven bewegen, blijf gezond. Dat is voor ons belangrijk. En daarom, ik vind het zo geweldig dat wij die optie op dit moment geven of hebben. Sowieso voor die volwassen groepen wat wij hebben. En ik denk dat gewoon naar de regels. Blijven thuis, dat is belangrijk. Misschien voor sommige mensen is het vervelend. Maar die is belangrijk om thuis te blijven. En ik weet niet. Let goed op jezelf. Ja, die is belangrijk. Ja. En op anderen. En op anderen. Ja, Maar vooral inderdaad, blijf thuis. Want het is superleuk om met 10 man het centrum in te gaan. Maar daarmee denken we eigenlijk meer aan onszelf in plaats van aan de rest. En dat is nu gewoon super belangrijk. Ja. En ik denk op die manier kunnen wij misschien iets erg of snel die situatie afgelopen te hebben. Ja, precies. Helemaal mee eens. Jullie hebben een hele leuke video ingestuurd, waarmee we de mensen thuis eventjes kunnen vermaken. Dus ja, doe alvast je schoenen uit. Ga er alvast klaar voor zitten, want je gaat gewoon meedoen. Ja, of je sportschoenen aan, hè? Want als je die al En een fles water. Ja, dat heb je nodig. Ja, precies. Nou, dit is een korte video. Normaal zijn de lessen dik een uur en voor de kleintjes iets korter. En als je hierdoor nou getriggerd wordt, dan weet je ze te vinden. Dansschool Dancy in Venray en nu ook online, gratis zelfs les, zodat jij gezond blijft. Clancy, wil jij de video aankondigen voor de mensen thuis? En dan zie ik jullie heel graag bij de volgende cultuurketting. Dankjewel. Hallo allemaal, kijk even naar ons filmpje die wij hebben gemaakt van onze live lessen, gratis live lessen. Als je meer informatie wil hebben, stuur dan even een mailtje naar dancydanstudio@hotmail.com. Veel kijkplezier. Won't give up on you and